Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Rusland, een beetje de oorlog in Oekraïne, maar met name even Rusland in de Baltische Zee, want daar is wat aan de hand. Er zijn twee dingen die van belang zijn. De eerste is dat van de week Zweden een officieel protest heeft ingediend bij Rusland over het feit dat één straaljager van Rusland over Zweeds gebied is gevlogen. Daar was geen toestemming voor en ja, het is een provocatie. Dat is één. Het tweede is dat gisteren allemaal satellietfoto's openbaar zijn geworden waarin blijkt dat bij de Finse grens de Russische kampen bijna voor 80% leeg zijn gehaald. Dus al het materieel wat daar was, maar ook mensen die daar dus werkten, zijn verdwenen. Die zijn allemaal naar Oekraïne verdwenen. Dus Rusland is nu echt zijn kampen, zijn militaire basissen aan het cannibaliseren om maar genoeg materieel te hebben om in Oekraïne in te zetten. Daar blijkt dan wel uit dat die oorlog in Oekraïne niet helemaal verloopt zoals ze voorzien hadden, maar ook dat Rusland niet genoeg kan maken om de verliezen te compenseren. En dat verrast me niet, want de lijst met verliezen van Rusland is werkelijk gigantisch de laatste tijd. En dat komt nu met name omdat Oekraïne ook achter het front wat beter aan het werk is. En dan bij Belgorod dus ook in Rusland kan opereren. En die actie die heeft Rusland heel veel gekost. Want Rusland had echt het gevoel van nou, wij zitten hier 100% veilig. Want gaat Amerika nooit een toestemming voor geven om Rusland zelf te bestoken. Ja, en toen die toestemming wel kwam, zijn werkelijk honderden HIMARS daar naartoe geschoten. En die hebben daar behoorlijk huisgehouden. In feite zou je bijna kunnen zeggen dat Oekraïne bij Belgorod een heel Russisch leger verslagen heeft. In ieder geval wel met het materieel. Of de personeelsleden ook zijn omgekomen is dan even de vraag. Maar qua materieel is het werkelijk een enorme slachting geworden. En dat zien we dus terug. Maar wat nu het punt is waar ik het over wil hebben is die extra agressie van Rusland in de Baltische Zee. Dat ene vliegtuig, ja, daar kan je nog van zeggen, het is maar één. Maar we zien meer in die regio dat Rusland agressiever opereert. Hoe komt dat? Nou, ik denk dat het toch een zekere bluff is. En mede komt dat omdat de mensen die nog wel daar mogen blijven, die hebben genoeg te zeggen daar, dat ze het voor zichzelf voor elkaar hebben gekregen om niet naar de oorlog te hoeven. En dat zijn een stel agressieve mannekes waar iedereen bang van is in Rusland zelf. En die hebben het nu voor het zeggen, want de rest is weggestuurd. Dus je ziet nu dat die hormonentypjes, dat die nu achtergebleven zijn. En die willen een beetje laten zien van ja, maar ik ben ook wel het mannetje. Ik ben weliswaar bang genoeg om niet naar de oorlog te willen, maar ik zal wel even laten zien wat voor held ik ben. En daar heb je nu dus mee te maken rondom die Baltische Zee. Dat gaat mis. Binnenkort gaat daar een keer een vliegtuig neergeschoten worden. Dat betekent niet dat er direct een oorlog is, maar het gaat daar wel mis. En dan heeft Rusland wel een probleem, want Rusland kan dat dan verder bijna niks mee. Maar ja, het gevaar is dan wel even dat het escaleert. Ik verwacht niet dat dat dan een oorlog wordt, maar dat er dan in ieder geval een vliegtuig binnenkort neergeschoten wordt. En dan misschien nogal een paar, omdat dan die Russen eventjes het mannetje willen zijn, maar de macht en de middelen niet hebben om dan echt serieus iets te kunnen betekenen. Betekent wel dat de NAVO daar alert moet zijn en het niet over zich heen moet laten lopen. Want dat is nu dus het geval. Zweden zegt, oh foei, dat mag je niet doen. Nee, je moet daar toch wel ietsje krachtiger tegen optreden en gewoon zeggen van oké, als jij dat doet, dan schieten we je gewoon neer. Dat moet gewoon duidelijk worden. En dat zal een signaal geven aan Rusland van oké, even inbinden. Maar op dit moment zie je gewoon dat die Russen hun spierballen laten zien. Spierballen die ze in feite niet meer hebben, maar dan wel dat doen en dat de NAVO dan heel aardig oké, dat voel je niet meer doen en verder niks. Ben je helemaal besodemiet, het gewoon neerschieten die handel. Maar goed, misschien is het maar goed dat ik daar niet zit, want ik zou op de knop gedrukt hebben. En dan heb je dat eerste stukje escalatie. Maar aan de andere kant denk ik dat dat misschien wel is waar Rusland op zit te wachten. Want Rusland luistert maar naar één ding en dat is kracht.
En de zaken als waarschuwing en zo, daar hebben ze gewoon scheid aan. En je voedt dat. Door iedere keer maar weer toe te geven, door iedere keer maar opzij te gaan, voed je dat gedrag van die Russen. En dat is geen goede zaak. Maar goed, we zullen moeten afwachten hoe het gaat lopen. En ik ben heel benieuwd, want het is wel spannend. Maar we weten nu dat die Russen daar geen kracht meer hebben. Dus het is niet zo dat daarmee dan direct een oorlog ontstaat. Dus het valt dan wel weer mee, denk ik. Maar daar gaan we vanuit. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe. Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor. Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan. Dus wil je meer rendement uit de beurs halen? Klik op de link onder deze video. Dag!